belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Een delegatie van mensenrechtenorganisatie Amnesty International bezocht de afgelopen dagen Curaçao. Daarbij werden verschillende gesprekken gevoerd, onder meer met toen nog minister van Justitie Gilmar Pik-Pisas. Ook werd een bezoek gebracht aan de barakken. Amnesty International heeft vorig jaar een rapport uitgebracht waarin stelt dat Curaçao niet goed opgaat met de opvang van illegalen. Ongedocumenteerden worden mensonterend behandeld en daar moet iets aan veranderen. Afgelopen week zijn er gesprekken gevoerd en zijn de eerste stappen gezet, zo stelde de delegatie. We hadden een gesprek. De delegatie van Amnesty International heeft de afgelopen dagen een bezoek gebracht aan Curaçao. Daarbij zijn verschillende gesprekken gevoerd, maar het belangrijkste is, wat was de sfeer van het gesprek? Is het in een goed overleg geweest? Nou, ik denk dat het heel erg fijn is dat we vooral met de premier hebben gesproken in zijn rol als minister van Justitie en met zijn ambtenaren. En dat vonden we heel erg belangrijk dat we dat konden doen. En ik denk dat we een goed gesprek hebben gehad en dat de eerste stappen zeg maar, voor vervolg zijn gezet. En met het vervolg bedoel ik dan met het werken aan de verbetering van de mensenrechten situatie hier op Curaçao. De eerste stappen zijn gezet. Dat betekent dat de mensenrechten situatie op Curaçao nog niet in orde is. Nou, wat het vooral is, we hebben ons rapport geschreven en we hebben vernomen dat de overheid heeft aangegeven, we hebben stappen gezet. Maar hoe wij werken is, we willen natuurlijk eerst weten, wat zijn die stappen? En gaan die ver genoeg? Dus ze hebben toegezegd een contactpersoon. Dus we hebben nu iemand die ons van informatie gaat voorzien, zodat de transparantie ook duidelijk wordt. En dan kunnen we kijken hoe de situatie werkelijk is. Wij werken zo dat we dat niet alleen natuurlijk aannemen van de overheid. Dus we gaan vaker terugkomen op Curaçao om te kijken van hoe gaat het? Zijn er daadwerkelijk verbeteringen? En dat zullen we de komende tijd gaan monitoren en gaan onderzoeken. En dan komt er waarschijnlijk weer een nieuw rapport. Eerste stappen. Hè? In het rapport wat afgelopen oktober is verschenen, wordt onder meer gezegd dat de bejegening van de ongedocumenteerden niet correct is. Gebrek aan dagbesteding, de manier waarop ze opgevangen worden, onmenselijk is. Er zijn verschillende punten zijn daarin aangegeven, als ik het correct zeg. Zie je nou al ergens veranderingen in of blijft het bij eerste stappen om dat te verbeteren? Nou, wat we hebben gezien is in ieder geval, we hebben een bezoek mogen brengen aan de vreemdelingenbarakken, zowel de mannen- als de vrouwenafdeling. En wat je wel ziet is dat bijvoorbeeld bij de barakken, de verbouwing, aandacht wordt besteed aan de leefbaarheid. Ze hebben ook aangegeven dat ze verbeteringen willen realiseren aan die dagbesteding. Maar papier is geduldig. We zullen natuurlijk ook terugkomen om te kijken of dat daadwerkelijk zo is op het moment dat het klaar is. En dat tussentijds de mensen wel behandeld moeten worden zoals ze behandeld moeten worden. Maar ook, niet alleen dat, want de focus is vooral op de vreemdelingenbewaring. Maar het gaat natuurlijk ook over de hele procedure en de procedure van bescherming zoeken hier, waarop wij kritiek hebben. En ook daaraan zullen we werken zodat die verbeterd gaat worden. Menselijk worden bejegend, dat zijn ook hele belangrijke dingen die minder makkelijk misschien controleerbaar zijn. Dat is ook waarom Amnesty heeft een lange adem, zeg maar. We stellen hier ook prioriteit aan, we vinden het heel erg belangrijk. En natuurlijk is het ook zo, als mensenrechten voor dit gedeelte gelden, geldt dat in de breedte. Dus een overheid moet zorgen dat mensenrechtenprocedures op orde zijn. En daarom komen we ook terug. We investeren hierin. Maar het is wel heel erg fijn om te horen dat in ieder geval de overheid van Curaçao nu ook met ons in gesprek wil en samen wil kijken hoe we verder kunnen komen. En dat zijn de eerste stappen die u noemt? Dat zijn de eerste hele belangrijke stappen. Waarin moeten de laatste stappen gezet zijn? Wanneer we tevreden zijn. En dat zal lastig zijn, want Amnesty is niet altijd makkelijk tevreden te stellen. Nee, maar ik bedoel, is het een proces van jaren, zoiets? Nou ja, kijk, je moet rekening houden met het feit dat Curaçao verkeerd is zwaar weer. Dat zien we. En dat betekent dat er heel veel moet gebeuren. Dat zien we ook. En dat betekent ook dat de middelen schaars zijn. Het ambtenarenapparaat is ook overbelast, maar er is ook laaghangend fruit. Hè? Bijvoorbeeld als het gaat over de bejeging. En wat we natuurlijk ook doen, we hebben niet alleen gezegd van Curaçao neem je verantwoordelijkheid, maar we hebben ook gezegd dat binnen het Koninkrijk er mogelijkheden moeten zijn om Curaçao te ondersteunen, om deze situatie te verbeteren. En dat is waarom we ook spreken met de Nederlandse overheid en met staatssecretaris Van Huffelen.
Er is de afgelopen periode veel aandacht geweest voor een situatie die eigenlijk daarvoor nauwelijks aandacht kreeg in Curaçao, laat ik het zo zeggen. U heeft onderzoek gedaan voor Amnesty International in 2020, 2021 naar de manier waarop Curaçao omgaat met de opvang van ongedocumenteerden. Er is een rapport over verschenen in oktober. Er is een bezoek aangevolgd in december vorig jaar en nu is er een nieuw bezoek gedaan. Ziet u veranderingen in de zin dat er verbeteringen zijn? We hebben het niet vervolgonderzoek in de loop van de tijd gedaan, dus dat is eigenlijk nog heel moeilijk te zeggen. Het enige concrete wat we hebben gezien nu tijdens dit werkbezoek is, we hebben een bezoek gebracht aan de vreemdelingenbarakken. En daar zagen we dat die nieuwbouw, het is nog een bouwput, maar we zagen wel dat daar meer rekening werd gehouden met het wat meer humaan maken van die barakken. Dus dat zou je een voorzichtige verbetering kunnen noemen. De barakken hebben de mogelijkheid om de mensen humaner te behandelen. Precies, ja. Dus het gebouw, de stenen zijn beter ingericht op een humane behandeling. Alleen ja, dat is ook moeilijk te controleren op dit moment hoe dat zal zijn. Hoe het inderdaad gaat om de immateriële omstandigheden. Dus hoe worden mensen behandeld? Is er toegang tot rechtshulp? Is er dagbesteding? Al dat soort dingen. Ja, die hebben we nu nog niet kunnen zien. Dus we kunnen daar ook niet van concluderen dat het verbeterd is. En daarnaast heb je natuurlijk de beschermingsprocedure. En daar hebben we nog grote zorgen over. Dus daar zien we op dit moment nog geen verbeteringen in. Ook geen plannen? Ook nog geen plannen? Nee, we hebben helaas daar nog geen nieuwe informatie over gehad, waardoor we zouden kunnen concluderen dat het beter gaat. We zien nog steeds dat mensen eigenlijk slecht toegang hebben tot die procedure en dat die tot nu toe alleen maar leidt tot afwijzing. En u heeft onderzoek gedaan voor 9 maanden lang. Daarbij zijn ook gesprekken gevoerd met mensen die daadwerkelijk gevangen zijn gezet. Er zijn gesprekken gevoerd met mensenrechtenorganisaties en dergelijke. Als je het van die kant bekijkt, zijn er wat dat betreft positievere geluiden of is het ook nog steeds afwachten? Dat is ook nog steeds afwachten. Dus we hebben natuurlijk ontzettend veel aanbevelingen gedaan. We hebben dus nog niet concrete aanwijzingen dat die zijn verbeterd. We willen graag dus in gesprek treden met de Curaçaose overheid om te zien of daar daadwerkelijk wat aan gedaan wordt. Dus daar zijn we eigenlijk, daar zullen we op wachten en in gesprek mee treden. En hoe is de behandeling van de Curaçaose overheid? Zijn ze blij met jullie rapport of vinden ze het meer lastig? Nou ja, wij realiseren ons dat we geen vrienden maken met onze rapporten. Dat doen we eigenlijk nergens in de wereld. Het zijn natuurlijk kritische rapporten langs de mensenrechtenmeetlat. Die ook nog breed in de media worden uitgewerkt, precies, zodat het land er in hun ogen nadelig uitkomt. Ja, nou ja, en dat heeft natuurlijk Curaçao wel ervaren, dat ze er slechter op zijn komen te staan. Dat weten wij. Ons doel is natuurlijk echt mensenrechten te toetsen. Niet per se dus om vrienden te maken met overheden. Dat is natuurlijk lastig voor Curaçao, zoals het voor vele landen is. En daarom zijn we ook wel heel erg blij dat we nu dus toch het gesprek hebben gekregen. Dan kun je toch ook samen kijken naar hoe kan het beter. En hangt het nou af van wie er de minister van Justitie is? We hebben dit gesprek op vrijdag net voordat er een nieuwe minister van Justitie komt. Kan dan alles weer veranderen of heeft u wel vertrouwen in dat het gesprek wat u gevoerd heeft met de oude minister van Justitie ook geldt voor de nieuwe? Daar hebben we wel vertrouwen in. We hebben natuurlijk ook met ambtenaren gesproken, die blijven als het goed is. We hebben nu een contactpersoon, dus we gaan ervan uit dat die gesprekken nu wel in de toekomst zullen plaatsvinden. Maar jullie blijven het goed in de gaten houden? Jazeker, kijk, beloftes, mooie woorden zijn altijd heel goed en fijn en daar willen we ook van uitgaan. We willen dat vertrouwen in die zin hebben. Maar we zullen ons blijven uitspreken als we mensenrechten schendingen zien. En we moeten ook in die zin is het ook uiteindelijk eerst zien en dan pas echt geloven. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.